Nee, je bent hier nou op kantoor op een receptie. Dit is de dik helemaal uit. Einde van de dik ga je links zou en dan de tweede dik rechts zou. En dan bungalow 4 hier voor onder het water. Ja? Ze had wel drukker gewoon bij vakantiepark het Wiert in Jennewoord. De toeristen komen wel, maar een soort ben het net. Nee, nou ja, qua bungalows, hebben wij een hele goede bezetting, zitten wij vol. Maar ja, het kamperen van de campings is van ongeveer de helft leeg, ja. En dat zit hem onder oren in dat het lang winterwest heeft. Het is lang koud west, we hebben nog wel weinig mooie dagen gehad. Nou ja, en de recessie brengt ook enigszins mee. De toerist wacht het joet dat het waar oor en zolang het zo fris is, wordt er haast geen tenten opzet. Ek een protte boordjes blowen onder wal. Net meer als de helft van de vloot van het Wiert is verhierd. Toch liet de echte toerist hem net uit het veld slaan. Ja, geen beste vooruitzichten. Veel regen, maar we zijn er een beetje op voorbereid. Parapluutje meegenomen, laarzen mee. En anders maar in de voortent. Ze houden de moed erin en dat doen de ondernemers in de recreatieve sector ook. Al valt het wel aan dat het hele variër viestentemin vertjen is. Nou ja, PSG wint natuurlijk ook net al te best. En nu komt Pinksteren erachterom. En je helpt dat net gauw weer in. Hè? Dus ja, dat is wel teleurstellend. Maar tegelijk, de creatieve ondernemers die met de terrasverwarming en de tekentjes op het terras daarop inspelen. Mensen moeten dan wel steeds op uit. Maar je moet wel zorgen dat het onbod aantrekkelijk wordt om te komen. Nevens de toeristenbranche is een min vast seizoen haast net meer goed te meidjen. En al wordt het een prachtige simmer.